het Benny plosspul en ja, ik film je het elke keer. En dan doe ik een keer achter de schermen filmen. En doe je dat wel vaker? Dit is mijn eerste keer dat ik het doe. Toen heb ik als hobby filmen. Ja, wat maken ze dan al, hè? Ja, filmpjes. Want wij maken ook een Home met Jutteriep nice. Dat komt van Home met Jutteriep. En dan maken wij dan een nice uur en dan geven wij mijn vrienden op stap dan. Schoorsteenbrand bij Jappie Visser. Interview met Roland Goeman. En Van Haasma School haalt veel geld op voor Haiti. En wat is nou het mooiste wat je ooit gefilmd hebt? Het mooiste wat ik ooit filmde? Nou, het kleren is denk ik dit wel. Want ik maak met Jacob Vakkens, dat is een beetje mijn trainer. daar maak ik de filmpjes naar van. Ja, hij is mijn assistent. Daarom de 3 jaar heb ik het al alleen gedaan, maar een lieds cameratie. En dan van 4 voorstellingen mij dan één geheel maakt. Dus dat is een beul van mijn werk. En nu heb ik de beschikking over 3 camera's. Dan dacht ik, ja, dan moet er een cameraman bij. En omdat hij echt super fanatiek is, heb ik het vregen. En dan voordat ik het vreeg, hier hij eigenlijk al jas zijn. Dus ik denk, ja, ik heb mooie broeken. Daar weet ik alles van. En wat voor nice films al jij in Helmets? Wat er gebeurt als dwarffeesten en wat er gebeurd is. Ik ken de eerste keer die maken wie een jongeren ontvasten en zo. En toen heb ik een jongeren interviewd en zo. Dus ik nog interviewen? Ja, ik interviewen, ja. En hoe ging dat? Ik ben goed. Stikjes vet knippen en zo. Die nog een domme vraag en een beetje uitknippen? Ja. Dat dacht ik altijd niet, hè? Ja. Tot zover het nieuws. Volgende maand zijn we er weer. Ik wens u een hele fijne dag en een hele fijne maand. Doei! Goeie. Hallo. Wat ben je aan het doen? Wat vind ik ontwaan? Ik maak een paardje. Dat is het werken zeker? Dat is je deerbeeldje. Ja, hè? Ja, absoluut. En waarom ging je er dan toch voor? Nou, sure. Wij hebben een beppencezer en die komt daarbij. En die maakt hier rennen. En dan maakt ze daar die hele drokke dikke woest stekken. En dan liet ze rennen en dan nog een keer. Dus dat is levensgevaarlijk. Aha. Dus dan gaan we daar een hekje maken. En dan kan ze hier langs. En dan is ze sabuus op team. En dan hoeft ze net van het trottoir af. En zo. En wanneer is de officiële opening? Dat weten we dan net. Nee, want wij gaan hier in oktober voor 10 weken naar Nieuw-Zeeland. Dus dan luidt het werk even stil. Doe maar. Ja, gaan we wel verzinnen, vinden we zelf. Ja? Ja. Jo, je is erbij bezig, joh. Ja, dan, vind je ook hè? Dat ja. ik dat wel verzinnen. Ja, Ja, oké. Ik heb een melkveebedrijf hier en een veevakbedrijf, wat ik zelf wijs op ben. Net eigenwijs, maar wel wijs op. En ik ben wijs met mijn beesten. En ik ga hier een stuk of zo'n 8 met elkaar nog. En dan ben mij qua 50 liter grut. Maar en ik kotten? Ik kotten. Er ben stukken wel over kotten ben er. En er ben 14 pauwen. En er ben misschien al 20 hennen. Van alles wat. En het is juist het leukste. Maar als ik van bed kom, dan ook eerst even de kat naar je rieten. Dan krijg je de hen eten. En dan krijg je de hoen eten. Nou, en dan kan ik mijn werk te doen.
Dus hoenenbeeks, maar fijn. Dat zou de hoen gaan. Wat maak je met al die pauwen? Dat is, ja, wat maak ik met al die pauwen? Ik vind het gewoon mooi om beesten aan het huis te hebben, simmers. En winters ook. Ze krijgen al je rieten hier, hier een bak. En er zit pauweten in, er zit korteten in, er zit hoeneten in, er zit kanineten in. Dus dat zijn al je dingen dat ik niks aan heb, maar die er wel bij je in het leven. Ja, wat mij mijn vrouw, je kost dat geld. Zo is het. Maar heb je al een vrouw? Een vriendin. Oké. Ja. Maar kan je die er nog wel bij had je zelf al de besten hebt? Zeker wel. Er had nog wel een linksbokstaltje plakje over. Maar hoe oud ben je ook? Zo'n 60 jaar. Maar kan je dat allemaal wat volhouden, zo vol besten, pro de werk? Ja, maar je moet dagelijks in het werk blijven, dan valt het aan. Als je er één keer af bent, dan kan dat nooit weer, denk ik. Je moet net vol eten, je moet werken. Net eten, maar werken? Eten, Dat is jouw Ja. motto? werken. En het werken kleren zal je dan maar eten, jij dan net. De beesten gaan voor mij. Dan krijg je een goede stapel. Ja, zonder meer. Het oog van de meester maakt het paard vet. Zo'n speeltje is het. Ja, maar zelf geen vet op mijn bonken dus. Nee, dat ik net. Dan kan je goed rennen. Wat vind je eigenlijk zo mooi aan besten? Omdat alles leven is en dat alles, ja, het is oors als dit spul. Dus een bankstel kan je net zo praten of een stoel. Maar door de beesten dan kan je zo praten, bij wie je spreken en die komen bij je. En die krijgen eten en die ben al je lieke leef. Het is heel wat oors als dit spul. De levensspul is altijd heel geweldig. Dit leefde. Ja, zo is het. Kom maar. Kom maar jongens. Kom maar. Nou, kom maar in. Zo. Bedankt.